Het was een heel prettig gesprek. We hebben heel veel dingen besproken over de relatie tussen binnen het Koninkrijk, maar met name de relatie tussen Aruba en de Europese Unie. Omdat ik natuurlijk zelf hier als lid van het Europees Parlement ben en het belangrijk vind om te begrijpen hoe die relatie loopt. Op dit moment is Aruba een zogenaamd land- en gebiedsdeel over zee. Daar zijn bepaalde fondsen voor vanuit de Europese Unie. We hebben eerder deze week het LGO-forum gehad, waar ik ook vanuit het Europees Parlement aan deel heb genomen. Om te begrijpen welke mogelijkheden er zijn voor samenwerking, welke toekomstige ideeën er zijn over samenwerking. En de belangrijkste punten die genoemd zijn, ook vanuit hier en vanuit de andere landen en gebiedsdelen over zee, die gaan over de connectiviteit, de digitale transitie, de energietransitie die overal plaats heeft, maar natuurlijk ook op eilandniveau. En op wat voor manier vanuit de Europese Unie daar steun aan kan worden verleend om te zorgen dat dat goed kan verlopen. Europa is misschien geografisch ver weg, maar eerlijk gezegd, ik ben een volksvertegenwoordiger vanuit het Koninkrijk der Nederlanden en feitelijk ook een volksvertegenwoordiger voor de Arubaanse burgers, want wij zijn in het Europees Parlement gekozen voor het Koninkrijk, dus ook voor de mensen hier. Dus ik hoop ook door zelf hier naartoe te komen wat meer bekendheid te krijgen met Aruba, maar ook Aruba wat dichter bij ons als volksvertegenwoordigers te brengen.